2 maanden voor het WK hebben we vandaag ons eerste vleugje oranje virus te pakken. En dat na een oranje bitter weekend voor Fortuna, MVV en Roda. Ondanks het debuut van de Yaya Touré van Brunsum. Maar VVV won royaal. En ons vizier kan op Roda's play-offs en de kapper van Danny Buis. Hier in Tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal, de verlenging van je weekend. Vandaag een beetje oranje gekleurd. Het zal ook niet ontgaan zijn om te praten over de enige echte koning, namelijk koning voetbal. Die prinsessen Amalia, Alexi, Ariane, die krijgen genoeg aandacht. Dus wij hebben hier onze eigen 3 prinsessen of prinsen samengesteld. Roberto Lancoor, Maurice Graaf en Reginald Tal, oud-voetballers. Welkom allemaal. We zitten in een ander programma. Ja, verdedigd. Is het wennen? Als een wijf, moet ik zeggen. Blauw bloed. Nee, maar hoe koningsgezind zijn jullie eigenlijk? Zal ik bij jou beginnen? Nou, op zich positief sta ik er tegenover. Absoluut. Ja? Ik vind dat het, als je zo'n dag als vandaag ziet, het hele land is in rep en roer. Iedereen heeft goede zin. Nou ja, goed. Ja, als ik jullie 3 zo zie zitten, dan zou het zomaar een samenkomst van blauw bloed kunnen zijn, toch? Ja, absoluut. Trouwens, sluit me aan bij Roberto. Ik vind dat... ik vind het wel wat hebben. Veel mensen vinden het niks hebben, maar ik vind het wel leuk. Relatief heel weinig vlaggen. Normaal hangen ze die vlaggen eruit met het oranje strikje, maar ik vond heel weinig vlaggen in Maastricht. We hebben ook wat kijkersvragen gekregen waarom jij nog geen lintje hebt eigenlijk. Is dat niet een keer tijd worden? Je moet daarvoor voorgedragen worden. Dat zal waarschijnlijk misgaan. Moeten we het traject maar inzetten, langzaam maar zeker? Nee, Stadsbus van Maastricht en... Nee? Graag achter het gordijn. Nee. Orakel van Maastricht wil een lintje. Nee, dank je. Nee, liever niet. Nee. Wat doe jij op zo'n Koningsdag? Ga je dan de Vrijmarkt op? Nee. Vandaag eigenlijk lekker een rustige dag thuis geweest. We hadden wat te vieren de afgelopen 2-3 dagen. Dus vandaag even een rustige dag. Weet je het zeker? Want de paparazzi hebben wel wat beelden opgedaan. Dus kijk even mee. Dan ben ik op de Vrijmarkt. Daar staat hij, de schoenenhandel van Tal. Ja. 2 linkse schoenen waarschijnlijk. Ja, is dat zo? Ja, als je je afvraagt of dit AI is, dan vraag je je af waarom daar Ronald Tal op dat bordje staat. Het was wel gigantisch druk net in het park in Maastricht. Dat zal op andere plaatsen ook zo zijn. Jij bent wel op pad geweest. Een paar oranje bittertjes heeft hij gedacht. Mijn vriendin en haar partner die hebben een kledingzaak, ik zal geen namen noemen. En die stonden daar, die zijn om 1 uur 's nachts de plek gaan reserveren. En die zijn om 7 uur 's morgens volle bak. Echt niet te doen. Dus ik ben 2 keer even gaan kijken. Ja. Meet and greet. Goed zo. Even handen schudden en zo. Ja. Fans gezien. Ja, 2 jongens. Jacques, dank je nog voor de complimenten. Ja, hij zegt, ik vond het een leuk programma. Nou, dan zijn ze vast zeker blij als we over Roda gaan praten hier. Ja, heel blij. Want dat gaan we nu doen. Roda is de enige ploeg die de play-offs gaat spelen in de KKD natuurlijk. Begint tegen RKC morgen. En die hebben ze massaal gerouleerd. Althans, de trainer heeft dat gedaan. Die heeft het hele basiselftal thuis gelaten afgelopen vrijdag tegen Jong AZ. Wat vind je daarvan? Opmerkelijk. Ja. Dat hadden wij vroeger niet. Maar aan de ene kant kun je ook zeggen, Willem II heeft dat niet gedaan. Daar raken de 2 spitsen geblesseerd. Het is maar afwachten of die de play-offs dadelijk halen. Die moeten ronden verder. Maar AZ heeft het ook gedaan voor de bekerfinale. Mm-hmm. Dus ik denk dat je hier je mening eigenlijk gewoon voor je moet houden. Afwachten wat we morgen zien. Eén ding is zeker, als je de play-offs gaat spelen, dan moet je die niet zo spelen zoals dat ze thuis tegen Willem II hebben gedaan en dat je gaat afwachten. Je hebt de play-offs, je hebt 1 kans. Speel met lef, met overtuiging. Je speelt morgen thuis. De dood of de gladiolen. De dood of de gladiolen, anders moet je niet eens aan die play-offs beginnen. Ja, oké. Nou gaan we zo over doorpraten. Dit zei Kevin van Dessel dus om die keuze om heel veel basisspelers thuis te laten. Laat de jongens zich zien. Laten die zien dat ik op hun kan rekenen in de play-off. Zijn er jongens, de jonge jongens, zijn die klaar voor het grote werk? Ja, al dan niet. Dus ik ben wel wat wijzer geworden. En jongens hebben zich laten zien, sommige jongens hebben zich wat minder laten zien. Jongens zijn fit, nog niet helemaal fit. Ja, dus daar ben ik allemaal wijzer geworden vandaag. Ja. Ik denk dat hij nog meer wijzer is geworden dat hij een goede keeper heeft achter de hand. Ja, die jongen die deden ontzettend goed, maar dit is een beetje een drogreden natuurlijk. Ik kan toch beter zeggen van ik geef mijn eerste 11 rust. Want wat wil je nu nog te zien? Als je pech hebt, doe je nog 2 wedstrijden. Als je geluk hebt, heb je er 6. Zoveel heeft hij ook niet gezien. Hè? Nee, maar in onze tijd kon dat natuurlijk ook niet. Nee, als je 11 man thuis laat en je neemt daar 18 mee, waar we er nooit van gehoord hebben. Dat is toch knap? Ja, maar dat was bij Roda dus ook, hè? Er kwamen jongens in. Yaya Stevenmans, 18 uit Brunsum. Wel leuk.
Die kennen we nog niet, hè? Ja, kende ik? Nee. Nee. Om er een hele goede boodschap te maken. Ja, we trekken hun naast. Zijn broer Colo heet toevallig, maar dat is, moeten we allemaal maar zien. Maar de keeper bijvoorbeeld, ja, die zich van zijn beste kant zien. Zo. Ja, dat is denk ik gewoon een heel mooi inzicht en goed voor Roda en goed voor de speler zelf. Treichel vind ik toch een beetje wisselvallig, laat ik het zo maar even zeggen. Hij is goed op de lijn, hè. We hadden het voor de uitzending er even over, maar in de lucht is hij toch gevaarlijk. Of is hij gevaarlijk voor zijn eigen ploeg. Ja. Ja. Maar voor zo'n jongen is het geweldig. En dat is denk ik, hè, in zo'n wedstrijd, als je die keuze maakt, 11 thuis laten en je laat 11 jongens die nauwelijks spelen, zeg maar, in de basis starten. Ja, dan is het aan die individuen om te laten zien wat ze in de mars hebben. En er zijn er blijkbaar een paar, waaronder de keeper inderdaad, die dat absoluut gedaan hebben. En dat is mooi. Ik heb wel even het gevoel dat hij kleurenblind is. Nou. Ik heb nu gezien wat hij aan heeft getrokken. Ja, maar dat ligt niet aan hem, hè? Hij had een oranje shirt, dat leek te veel op het rood van AZ. Weet je niet van tevoren? Nou, het materiaalman kennelijk ook niet, of wie het ook is. Ja, maar hij loopt er echt bij als een clown, terwijl hij fantastisch Dit is als heeft. een amateurkeeper. En dan, Voor de context dus. Warming-up shirt moeten aantrekken als wedstrijdshirt en daar met tape een 21 op de rug getaped. Echt waar? Ja. Goed. Ik had meer en meer het gevoel dat ik op een amateurveld zat afgelopen Hij heeft vrijdag. het wel super gedaan. Ja. Wat moeten we denken van Roda? Zijn ze figurant of kanshebber in die play-offs? Nou, ik denk als inderdaad zo start zoals Maurice net adviseert, ja, dan hebben ze zeker een kans. Kijk, het zijn wedstrijden op zich. Hè. Je hoeft maar 2 wedstrijden, in dit geval een ronde verder te komen, gewoon heel goed te presteren. En er is eigenlijk maar 1 manier. Hè. Je hebt niks te verliezen. Iedereen verwacht eigenlijk, zeg maar, dat ze het niet gaan redden tegen RKC. Tenminste, als je kijkt naar de afgelopen maanden, dan denk ik dat RKC wat stabieler is. Ook individueel iets meer klasse hebben. Maar ja, waarom zou het morgen niet andersom kunnen? En dus moet je, denk ik, inderdaad gewoon vol lef en gewoon ervoor gaan. En ook het publiek wat geven. Want ik denk Eerst dat dat thuis ook ook, belangrijk is. hè? Ja, Ja, eerst eerst thuis, daarom. Roda moet zichzelf overtreffen, want in de competitie hebben ze nog nooit een serie neergezet. Ze moeten zichzelf overtreffen. Nou, dan moet je vertrouwen tanken. En dan begint thuis tegen RKC door ze gelijk bij de keel te kruipen, vast te zetten, duels op scherp gelijk. En dan zelfvertrouwen proberen te tanken. Als dat niet lukt... Ik denk dat je ook heel ontspannen in moet gaan als trainer. Ik weet niet of Van Dessel dat in zich heeft. We winnen toch niet. We spelen iedere thuiswedstrijd. Krijgen we niet voor elkaar. Jongens, we gaan nu gewoon vol erin, vol stadion, iedereen erachter en kijken waar dit schip strandt. Ja, hij kent zijn toekomst al, hè, dus voor hem zal er misschien dan iets minder druk op staan. Maar dat is goed voor zijn cv. Ik bedoel, hij zal er niet half in gaan. Maar nog even over dat bij de keel pakken. Hè. We hebben gezien dat Roda bijvoorbeeld tegen Willem II een paar weken geleden met een heel laag blok begon. Daardoor de tegenstander eigenlijk juist niet bij de leuven pakte. Dan moet je je geeft de tegenstander het initiatief, maar je wordt zelf passief. Ja. En als je passief wordt, dan zit je dus niet in de duels, kom je te laat, loop je achter de feiten aan. Nou, dat wil je zeker in eigen stadion absoluut voorkomen. En in de play-offs moet je dat eigenlijk in alle wedstrijden proberen te voorkomen. Roda heeft ook niet echt een counterploeg. Hè? Ik bedoel, we hebben een aanspeelpunt met Van der Hurk. Je hebt niet twee... Je moet kort bij de goal van de tegenstander. Precies. Dan kan die gevaarlijk worden. Die back, Roda, de kracht van Roda zijn die 2 backs die opkomen. Ja. En doelpunten maken dus. Dat kon jij vrij aardig in je carrière in de play-offs. Ik heb het even opgezocht. 4 play-off doelpunten, zeg in mijn hoofd. Okay. Ja, moeten we bijzeggen dat er 2 wel waren bij een 6-3 tegen de Graafschap. Oh ja. Kun je die wedstrijd nog herinneren? Nou, laten we eerst deze pakken. Want dit was tegen Roda voor RKC. Ja. Ik bedoel, we hebben het over Roda RKC, maar je hebt gewoon voor RKC tegen Roda gescoord. Ja, klopt. Dat ik even vergeten, Roberto. RKC. Met Martin Jol, ja, klopt. Ja, was het een mooie tijd? Ja, zeker. RKC was... Marcel Brands, nu technisch directeur PSV, was toen de technisch directeur van RKC in zijn eerste jaar. Peter Boeven was trainer toen hij kwam. Die werd een paar weken later uiteindelijk ontslagen. En na veel onderhandelen, want Martin Jol wilde eigenlijk niet. Oh ja. Maar Marcel Brands heeft hem toch zeg maar over de streep getrokken. Is Martin Jol gekomen. Ja, en dat was eigenlijk vanaf het moment dat hij kwam Nascimento kwam nog mee, Govedarisha, die net die doelpunt maakte. Dus we kregen echt wel, en voorin Rick Hogendorp kwam er toen bij. Dus we kregen eigenlijk 3 kwalitatieve versterkingen, waardoor het team gewoon echt nog beter werd. En ja, toen is het eigenlijk ook wel met hem goed gaan lopen. Ja. Echt een leuke tijd gehad. Een mooie club. Klein, compact. Ja, het is een tijdje geleden in de Eredivisie tegen elkaar. Nu gaat het om promoveren naar de Eredivisie tussen Roda en RKC. Maar we nemen jullie even mee terug naar 2001. Toen ging het in Waalwijk voor Roda om, hou je vast, de Champions League. Zelfs plaatsing voor Europees voetbal kwam in gevaar. Zeker toen RKC 3-0 scoorde.
De angst in de ogen van voorzitter Piqué is dus wel gerechtvaardigd. Opmerkelijk genoeg was op de Roda-bank niemand op de hoogte van de standen bij de andere wedstrijden. Mark Luipers kwam af en toe even informeren, maar andere spelers wisten van niks. Ik zeg al, en we mogen van geluk spreken dat we nog Europees hebben. Ja, dan sta je toch een beetje met gemengde gevoelens op het veld. En juist toen het erop leek dat Roda zou bezwijken, stond de ploeg op. Met Lawal en Van der Leur speelde de ploeg meer naar voren. En het was Lawal die zijn ploeg de o zo belangrijke 3-1 bezorgde. Seffer Goossen, hij neemt afscheid met een prijs. Ja, het werd uiteindelijk een Europese campagne waarin Roda nog tegen Milan mocht spelen. Maar dit kun je je toch niet meer voorstellen, dit? Nou ja, ik had ook vorige week stiekem gepost dat wij ooit tweede hebben gestaan met MVV. Ja. Na 90 jaar. En toen een link heb gemaakt naar de huidige stand. Dat MVV in ieder geval Ajax onder zich heeft gehouden. Voor de eerste keer in de historie. En the only way is up, hè. Ja. Dus, Het was wel een RKC met trainers in de dop. Darije Kalasic, Peter van den Berg en Željko Petrovic in één elftal. Elko. Dat is ook wel bijzonder. Allemaal verdedigers, hè? Ja, inderdaad. Ja. Ja, oké. Limburgs elftal, zullen we daar naartoe gaan? Want het elftal van nu, daar staan ook verdedigers in. Maar die blijven misschien wel staan. Want Maurice, wie wil je wisselen? Ik ben van de spits en ik wil langzaam terug. We hebben nog een aantal weken naar het sterkste elftal. Ja, het wordt tijd. Dus ik ga Sierhuis weer brengen voor Fortuna. Eén momentje afgelopen weekend. Zo geniaal, die bal, dat hij dat gezien had, die lob. Die dan tegen de paal komt. Maar echt geniaal. Sierhuis terug. En dat gaat ten koste van Anthony van der Hurk. Die zet ik daarmee gelijk op scherp. Dat hij morgenavond Ik wil net zeggen, we zitten aan nu de bak gaat. Hè? we proberen nu zoveel vertrouwen bij Roda te creëren. Maar dit helpt niet om die jongen op de bank te zetten natuurlijk. Bij ons wel even. Ja? Want ook wij sparen hem voor morgen. Oké, heel goed. Dat is goed. Dat je dat weet. Ja, wat doe jij? Nou ja, ik haal in ieder geval een speler die nu niet speelt er even uit. Ruben van Bommel, die er volgend seizoen waarschijnlijk iedere week in staat. Als hij weer totaal fit is. Nou ja, dit is een fenomeen. We hebben hem netjes kritisch afgebrand de eerste seizoen zelf. Nee, Ja. dat viel wel mee. Dien Zandbergen. Ja, maar ik zeg het wel vaker. Je hebt wel eens een moment dat je als spits altijd op de verkeerde plek staat. En dat heeft met geluk te maken, maar dat dwing je natuurlijk zelf ook af. En hij heeft er nu 15 ingeschoten. De eerste was niet zo heel moeilijk. De tweede maakte hij gewoon goed Dat af. is wel een voorbeeld, die eerste, van wat jij net zegt. Je Voor staat de gewoon... winterstop krijgt hij die bal Ja, niet. precies. Ja, en deze gaat er voor de winter misschien ook wel niet in. Hè? Nee, wordt geblokt. Ja, inderdaad. Nou ja, hij heeft nu zijn contract verlengd. Dus nu kom je natuurlijk in een situatie, hij krijgt aandacht. Zijn optie is gelegd. Zijn hè? optie is gelist. Zo Dus moet dat ik het kost zeggen. VVV nog steeds niet veel geld, maar ze kunnen nou wel een transfer Maar Dan kun je hem gaan verkopen. Kijk eens even naar de cijfers. Voor de winterstop 3 doelpunten in 19 wedstrijden. Na de winter 12 en 16, Ja, Roberto. dat is waanzin. Hoe is het mogelijk? En Ja. bij VVV, hè, niet bij Barcelona. Dus, Nee, precies. Dat maakt het extra knap. Ja. Dat hij inderdaad zoveel doelpunten maakt. En die ontwikkeling doormaakt. Ja, dit is voor hemzelf goed, voor VVV goed, denk ik. Maar voor de Dit zijn winterstop... buitenkantjes hè, voor Ja. heel veel clubs. Want Ja. iedere club wil een goede spits die Ja. doelpunten maakt. Ja, maar voor de winterstop, en serieus, hij liep constant waar hij niet moest lopen. Hij was nooit op de plaats waar hij moest zijn. En wat vertrouwen dan doet. Ja. Echt Maar wat zou- knap wat hij nou... Zit jij in het bestuur van, ben je een van die Duitsers achter het gordijn. Wat Ja. zou jij nu doen? Nu komt iemand die zegt 3/4 miljoen. Verkoop je hem dan? Of hoop je dat die volgend jaar zich nog verder ontwikkelt? 7,5 ton? Ja, zou je hem verkopen? Strik eromheen, ik zet hem achter op de fiets, ik breng hem zelf. Oké, 2,5 ton. En nu? Ja, dan wordt het lastig. Ja. Ja, daar ligt ongeveer wel voor mij... pijngrens. ja. Ja. Nou goed, dan mogen jullie nog lekker over bakkeleien wat het moet worden. Dit is het nieuwe elftal met Zandbergen. Vrije rol hangen op links. Sierhuis kunnen van positie wisselen. Nou ver, komen ze wel uit. Dien Zandbergen leverde nog niet voor de winterstop. De huisanalytici wel. Uiteraard, zou je bijna zeggen. Laten we even kijken naar de voorspellingen aan het eind van uitzending 1 van Tafelvoetbal van dit seizoen. Wat betreft de keukenkampioen-divisie klasseringen. We beginnen bij Maurice. Jij zei Roda 6e, VVV 8e, MVV 17e. 2 plekken verschil met Roda, 2 plekken verschil met MVV. En VVV toch iets hoger ingeschat dan wat het werd. Ja. Vind ik best knap. Ja. Maar we gaan toch even de credits geven aan het orakel. Nee, als je het goed vindt. dat spreekt voor zich. Heeft hij vandaag al op zijn eigen hoef niet Instagram zo- gedaan. ik Dus, hoef niet- Serieus, wordt het zo'n uitzending? Ik Nou, hoef niet naar ja. het scherm te kijken. Nee. Ik zal er wat dichtbij nou, we gaan zitten. het toch even laten zien. Ja, het is schrikbarend. Je bent Kijk, orakel of je bent dan niet. zijn ze nu ook blij. Roda werd 8e. Dat had Regenat al lang voorzien. VVV toch een plek daarnaast. Dat is jammer natuurlijk. En MVV, dat scheelt 4 plekken. 4 plekken. Dat is niet goed, hè? Heb ik gezegd, MBV En eindigt ook boven- 5. Is dat te veel? Maurice. Ja, dat vind ik wel. Hij heeft ook 5 plekken in totaal verschil. Ik 6. Nou ja. Nee, maar luister, bij MVV heb ik gezegd, we blijven boven de jongteams. Maar er zijn er natuurlijk 2 die hebben het outperformed. Hè. Ja. Ja. Nee, maar 19 had ik ook niet gedacht. wij hadden allebei in de gaten dat
we hebben allebei dezelfde volgorde van clubs. Hè? Roda, VVV, MVV. Ja. Dat was denk ik redelijk duidelijk aan het begin van het seizoen al. En allebei hebben we ook ons eigen clubje waar we vandaan komen vooral. En bij mij is dat dan 2 geel-zwarte. Dan ga je automatisch dat je iets Toch een beetje chauvinisme? iets te positief wil inzetten. Iets van hoop ook in dan. Ja. Maar dan denk ik echt dat VVV, als je naar het hele seizoen tot nu kijkt, net weer iets beter gepresteerd heeft. Waar MVV het net weer slechter gedaan heeft. Exact. En dat is VVV eigenlijk, had wel een moment dat ze zich gingen uitspreken. De ambitie lag om de na-competitie te halen. Ja. Vanaf dat moment is het eigenlijk slechter gegaan. Dat is wat ik wel jammer vond. Want ik hou wel van een club die zegt, nou, we gaan er in ieder geval voor. Voor zowel MVV als VVV gaat na de winterstop 3 keer gewonnen. Allebei. Ja. Ja. Dan sta je waar je staat. Dan Te weinig, hè? Ja, dat is inderdaad te weinig. We kunnen, en dat is misschien nog wel interessant, even laten zien de verschil ten opzichte van vorig seizoen. Wat deze ploegen gedaan hebben. Want als je dan kijkt, Roda pakt 6 punten meer dan vorig seizoen. Wint daar Warempel 4 plekken mee op de ranglijst. Geeft toch een heel ander gevoel van hoe je er dan staat natuurlijk. Hè? VVV pakt 4 punten meer. Die winnen daar maar 1 plekje mee. En MVV heeft 2 punten minder en verliest daar 4 plekken mee op de ranglijst. Kortom, is het niet ook een beetje gevoel, zo'n ranglijst? Nee, maar de ranglijst die ligt niet. Je staat waar je moet staan uiteindelijk. Hè? Ja. Allemaal dat gelul van hadden we dit, hadden we dat. Dat is gewoon niet zo. Je staat daar waar je dan blijkbaar thuis hoort. En natuurlijk ligt het verschil. Je kunt ook zeggen, hadden we 3 keer meer gewonnen, hadden we 10e gestaan. Zo werkt het nou eenmaal niet. Ja. Je staat 19e of Roda, je hebt maar 3 keer thuis Maar gewonnen. Je moet hier wel je conclusies uittrekken. Ja, dat het slecht is. Ja. Ja. Dat het heel slecht is. Dat het veel beter moet. Nee, maar Ja. dat je met een legioen tweede rangs Belgen, derde rangs Belgen, waarvan 90% gewoon niet betaald voetbalwaardig is, dat je het daar niet mee gaat redden. Ja. En nu is de vraag, wat gaan de Duitsers doen bij VVV? Wat gaan de Japanners doen bij MVV? En ik denk dat het, voor MVV heb ik een paar keer gezegd, 1, spring een sportieve ambitie uit. Maar 2, ben ook heel eerlijk naar waar je voor voetbalt uiteindelijk. Natuurlijk ook voor sponsors, maar vooral voor je supporters. Ga er niet omheen lullen. Maak een plan voor 3 jaar en committeer je daar een keer aan. Dat zou ik graag nog willen zien. De supporters, zeg je, die spraken de MVV-spelers toe na de laatste wedstrijd, na de 0-2 tegen Top Bos. Wat we ook maar kunnen doen, we staan altijd achter jullie. Maastricht is MVV. MVV is alles wat wij hebben in ons leven. Ja, wat ze vandaag ook weer deden, dat was hartstikke mooi. En, ja. Ja, dat was echt een toespraak uit het hart, hè? Dat doet jou veel. Heel veel. Dat ik op de eerste plaats supporter ben. En ja, toevallig ook voetballer, hè. Maar dat was de mate. Goed. Ja. Dankjewel. Ja, ze heb ik nog niet gezien, Sven, zo emotioneel. Nee, maar ik denk dat dat past bij Sven. Het is een echte MVV'er, een echte, ja, ook supporter. Hè. Hij zal in de komende jaren, als hij niet meer voetbal, zal hij op de tribune daar gaan staan. Zo is hij gewoon. Maar ik denk dat het een bepaalde teleurstelling is. Hij had natuurlijk op een andere manier, zeg maar, zijn contract willen beëindigen bij MVV. Misschien blijft hij nog een jaar of misschien niet, dat zal blijken. Maar ja, dit is gewoon puur zoals Sven in elkaar zit. Alles voor willen doen, echt voor MVV gaan. Dat is zijn club, dat is zijn stad. Ja, en als je dan zo eigenlijk het seizoen eindigt met weer een nederlaag op die manier en dan 19e staat, ja, dan krijg je dit soort emoties. En dat is mooi. Moet hij nog een jaar door? Of willen? Hoe zie jij dat? Ja, het legt er helemaal aan, zeg maar, wie bij MVV, zeg maar, de nieuwe trainer wordt en hoe die kijkt naar Sven. Kijk, Sven heeft in de eerste maanden van dit seizoen heeft hij het lastig gehad. Is hij zoekende geweest naar een vorm. En eigenlijk als je grofweg de tweede helft van het seizoen pakt, dan is hij ontzettend belangrijk geweest. Alleen, ja, er zijn te weinig andere spelers om hem heen die zich ook opgetrokken hebben aan zijn niveau. Hij heeft het allemaal alleen moeten doen. Ja, en dat wil hij ook, hè, dat er iets meer gaat gebeuren. Dus kijk, als er Niet te snel die schoenen aan de wil gaan. Nee. Ik denk dat hij volgend jaar als stand-in nog een hele goede rol sowieso kan spelen. Met misschien nog iets meer ervaring om hem heen, want hij was ook wel een van de weinige karttrekkers natuurlijk bij MVV. Goed, wij gaan even een niveautje lager kijken. Dit zijn ze, de amateurs. De amateurs. De amateurs. De amateurs. Zo, daar komt het weer. We beginnen bij Bunde RKUVC. Jork Loos is het eindstation van een fraaie combinatie. 2-1 voor Bunde deze wedstrijd. Dan Brunsum Kakertse Boys. Brunsum plaatsen voor de na-competitie onder meer dankzij dit doelpunt van Sven Boelijn. Dan de vriendinnen van de show. MVV meisjes onder 17. Lieke van Riel is een van de doelpuntenmakers tegen Boeimeer. En dan hebben we er nog één. Kira Schuffelers. Kijk eens even mee, Reginald. Dit is een kopbal, denk ik, waar jij toch lichtelijk jaloers op bent. Ja. Toch?
Wil je die beelden nog eens terugzien toen ik hem op Karl Heide zo binnen heb gekomen? Sorry, hebben we helaas geen tijd voor vandaag. Komen we binnenkort nog wel een keer op terug. Koppen gevaarlijk kan zijn, hè? Ja, helm op en zo. Ja. Ere wie ere toekomt, dat was een goede kopbal. Helaas kunnen dames niet zo hoog springen als mannen. Nou, dat was een compliment, denk ik. Nee, dat is een feit. Dat is biologisch bewezen. Heel veel respect. Ja, het is een feit, inderdaad. Oké. Nou, heel veel respect voor de vriendinnen van de show van MVV Meisjes onder 17. Iedereen mag beelden insturen, met of zonder helm, met of zonder kopbal. Stuur ze in naar tafelvoetbal@l1.nl. We brengen de rubriek samen met Mone Movies op de zender. Nog een ander ding. We hebben nog even jouw X-kanaal gevolgd dit weekend. Wat tweette jij nou over Ron Jans? Ja, ik trek ze nogal aan dat iemand Ron Jans keukenrol als grapje... En dan verliest hij met Feyenoord van Excelsior. Dan tweet jij, hey Ron Jans, hashtag keukenrol. Dit was toch grappig. Ja. Je zat wel trouwens bij Studio Voetbal na een behoorlijke nederlaag van 5-0 bij Excelsior. Dus dat siert hem wel weer. Maar goed, ja, grapje. Ja, een leuk grapje. Van de zaak. Daar waren we een beetje verbaasd over. Was jij verbaasd dat Ivo Pinto rode kaart kreeg bij Fortuna? Nee, helemaal niet. Nee. Dat is echt bizar. Was dat rood? Ja, dan denk ik, ja. Echt een waas voor zijn ogen. Waarom doe je dat op zo'n plek? Midden, ja. Geen idee, ja, onbegrijpelijk. Is ook niet een jongen die daarom bekend staat. Maar... Nee. Nee, maar ja, goed. Het zijn dingen die gebeuren in het voetbal, maar dit hoort er niet thuis. En dat was een terechte rode kaart. Ja, en dus mist hij het jubileum van Danny Buis. Die zit volgende week voor een 100ste keer als Fortuna-coach op de bank. Kom op maandag ook nog, hou je vast, naar Tafelvoetbal om 6 uur op L1 TV. Mooi weekend dus. En wat doe je dan als Danny Buis zijnde? Nou, van de week even naar de kapper. Ja, dat is een goede wetenschap, toch? En na 5 minuten weer naar buiten. Hij is hier volgende week om 6 uur. Was een knippenfeunen. Ja, maar even voor de mensen, misschien even goed aangeven. We zijn er een uurtje eerder volgende week, hè? 6 uur. 6 uur beginnen we. Ja, lukt dat? Ja, dat lukt. Oké, nou, dat is goed om te weten. Misschien heeft Fortuna er wel een TD, want de komst van Joris Matthijssen, die laat nog even op zich wachten. Nou ja, dat is nog niet rond natuurlijk. Ik lees dat ook, ik krijg dat ook mee. Ook dat hij een van de kandidaten was of is. Ik ken hem, want een paar jaar geleden heeft hij geprobeerd mij naar Den Haag te halen. Maar toen koos ik voor Fortuna. Ja, ik denk goed. Sinds dat Americo heeft aangegeven dat hij weggaat, moet de club op zoek naar een vervanger. We komen uit bij iemand die de Nederlandse competitie goed kent. Geweldige carrière als speler gehad. En ook al ervaring als TD bij Willem II en ADO Den Haag. Dus wat dat er gaat, denk ik dat dat mooie voorwaarden zijn voor een goede samenwerking. Absoluut. Ja, dat lijkt Danny Buis heel belangrijk te vinden. De kennis van de Nederlandse velden. Wij gaan snel door met de versnelde ronde. Begin bij Maurice deze Koningsdag. Willem-Alexander of Prins Bernhard? Goeiedag, zeg. Ja, Willem-Alexander. Ja, oké. van Buren. Ja, is goed om te weten. 11e tocht. Maxima of Beatrix? Maxima. Heel goed. En dan voor Reginat als oudste van dit gezelschap. Juliana of Wilhelmina? Nee, Juliana natuurlijk. Die heb ik meegemaakt nog, hè? Wilhelmina net niet. Oké, nou is goed. Ook goed om te weten. Xavier Simons, mis het WK. Moeten we nog wel gaan? Jazeker. Het is trouwens wel triest voor die jongen. Ja. Echt triest. Maar in Nederland zelf al is dat geen basisspeler. Nee. En dan kunnen we maar 1 man oproepen. Hij is vaak genoeg gepitcht. Brian Linsen mee? Nou, waarom niet? En Klaasie mee en misschien, ja, Sammy ook wel. Ik weet niet. Sammy Wijs naar het WK? Misschien een vroeg. Nee, ja, iets te vroeg, maar bij het EK zie ik hem wel erbij. Het zou wel een stunt van je welste zijn. Ja. Zeker. Vriend van de show, Jeffrey van As. Op weg naar de halve finale van de play-offs om te promoveren naar de Belgische hoogste klasse. Je moet ook iets van 6 wedstrijden spelen, hè? Ja. Waarbij de laatste 2 ook wel uit en thuis tegen de nummer laatst van 1A. Hoe dat tegenwoordig heet. Ik heb Jeffrey aan de telefoon gehad. Er zaten nog geen 2000 mensen. Dat is heel apart. Ja. In dat Lommel. 600 mensen hadden de tegenstander meegenomen. Dus anders hadden er maar iets van 12, 13. Jou zetten ze dat geluidje al uit. Je weet toch dat je het door. Zijn we klaar? Ja, dat is dus wel klaar. Hij maakte een hele andere indruk. Nee, ja, die klok is zo met lopen. Ja. Nee, maar wel mooi voor Jeffrey. Ik bedoel, verdient hij ook. Hij heeft 3 moeilijke clubs gehad. En alle 3 goed gedaan. Ja. ADO, NAC, Rode JC. En nu zit hij bij Lommel. Onder de paraplu van Cityvoetbal. Ja, en daarna competitie gehaald. Dat lijkt me leuk werken, inderdaad. Jeffrey moet blijven, hebben die niet nog? Ja, nee, die hebben we niet, maar die kunnen we binnenkort een keer opsnorren. We gaan kijken naar het spoorboekje, want ook hier dus play-offs. Roda tegen RKC. Dinsdag in Kerkrade, 7:15. Vrijdag om 8 uur in Waalwijk. Allebei live via L1 Radio. Met een voorbeschouwing, ook al op de dinsdag. En ook live via L1 Nieuws. En dan zondag Fortuna Feyenoord, de 100ste van Buis. En maandag nog 1 keer om 6 uur dus al. Met Danny Buis aan tafel. Hier, tafelvoetbal. Dat is volgende week. Fijn dat je er was vandaag, Roberto.
Graag gedaan. Genoten? Een beetje gezellig? Nee, absoluut. Het is altijd gezellig met jullie, dus ik kom graag. Nog een grapje over de tompoezen? Of Tompoezen? Wat zit er nou in jouw zakje daar? Ja, dat noemen ze een pochet. Oh, ik dacht ook En een van Regen tompoes. geleerd. Ja, nou goed. Wij gaan naar de tompoes hier, mensen. Dankjewel voor het kijken. Dankjewel Maurice, dankjewel Reginald. Volgende week tafelvoetbal met Danny Buijs. Graag tot dan.